Je moet er naar de camera kijken. Ik ben Annie van Gemert, ik ben documentaire fotograaf. Ik ben momenteel bezig met een project over het boerenleven in de provincie Limburg. We zijn vandaag in de geitenkaasboerderij in de Bokkensprong in Veulen. Het leukste is als jullie even zo'n schattig lammetje vasthouden. Dan mag je ook even naar de camera kijken. Geiten zelf die fascineren mij, omdat ze zijn nieuwsgierig, ze zijn rustgevend, ze hebben een serene sfeer hangt er vaak in die ruimtes. Ik kom heel vaak onverwachts dingen tegen en die worden vaak heel mooi. En dan kom ik eigenlijk met andere dingen thuis dan ik in mijn hoofd had. Maar je moet denk ik gewoon openstaan voor wat je tegenkomt. En juist die verrassingen die zijn vaak het mooist. Oh, lief. Het boerenleven is de laatste tijd nogal in discussie in de media. Vaak gaat het over dierenwelzijn, maar minder vaak over de leefsituatie van de mensen achter het bedrijf. Juist dat heeft mij ertoe gebracht om er een prachtig fotoproject van te maken. Er komt een tentoonstelling van deze foto's in het Limburgs Museum. Ik wil hiermee mensen aan het denken zetten. Dat mensen gewoon via mijn serie de werkelijkheid zien en daardoor een eigen beeld kunnen vormen. Zo heb ik het wel hoor. Ja. In deze tijd waar iedereen zelf denkt fotograaf te zijn, is het mooi dat iemand professioneel de diversiteit van onze sector, de agrarische sector, een keer helemaal vastlegt. Het is mooi dat nou de expositie er komt waarin wij als boeren getoond worden. En het zou prachtig zijn als wij voor ons nageslacht dat in een boek kunnen terugzien. Ik heb uw hulp nodig om het prachtige fotoboek over het boerenleven uit te geven. Alleen met uw ondersteuning en met uw bijdrage kan dit verschijnen.